Maximum. Ja, allerdings. Проверил сиденье. Lag het door of lag het passeerd? Welke hebben we eraf gezet?
You're coming off, you're okay.
positie. Hij is snelste in de sprint in Ouder. 7 voor alle plezier. 7 voor Jasper Philipsen. De sprintwinnaar van vandaag hier in Ouder. Even 7 is er wel voor. Milan Frita 19 en de Colombiaan Molano is op de 10e plek geëindigd.